De open dag, dat organiseren we eigenlijk ieder jaar. En vorige week was een groot succes. Niet alleen voor de faculteit rechtsgeleerdheid, maar ook alle 3 andere faculteiten van de UA. En Academic Foundation hier. We hebben een heleboel scholieren ontvangen en hun ouders. Onze studenten die waren er natuurlijk ook bij om te helpen en om studenten te informeren. Er is een rechtszaak nagespeeld, waarbij dan studenten die nu in het 2e jaar zitten laten zien wat ze allemaal hebben geleerd in het 1e jaar. Dus echt een pleitoefening nagedaan als advocaat met toga aan en andere studenten als rechter. En het is heel leuk om te zien dat de scholieren dan zo onder de indruk zijn van goh, 1 jaar studeren en dan sta ik daar misschien wel. Dus dat is echt leerzaam en heel erg leuk geweest. Ja, scholen zijn op zich heel enthousiast om mee te werken, om het mogelijk te maken voor studenten om aan de UA te komen studeren. Je merkt natuurlijk nog wel dat zeker traditionele docenten vaak nog veel waarde hechten aan een studie in Nederland. Dat hangt natuurlijk van af wat je wil gaan studeren. Hè? Dus medicijnen, ja, dat kan je niet hier doen. Dus dan begrijp ik dat je kijkt naar Nederland of Amerika. Maar ik zou willen zeggen aan die scholieren die in VWO 6 zitten, als je rechten overweegt, doe dat dan gewoon in Aruba. En dan kan je in je 3e jaar bijvoorbeeld een heel groot gedeelte van die studie ook in het buitenland doen. Doe je daar je keuzevakken. Hè? En over en weer krijgen wij exchange students hier in Aruba die bij ons vakken komen volgen. Dus ook dat is wel een heel erg leuk onderdeel.